Dit is een documentaire over hoe festivalorganisaties hun bezoekers een meer betrokken festivalervaring kunnen geven en welke marketing- en communicatietechnieken zij hiervoor kunnen gebruiken. Waarom gaan mensen naar een festival? Want eigenlijk het is heel vreemd. Als je ernaar kijkt, een festival vaak één grote modderpoel waar je veel te veel geld voor betaalt. En dan staan er om je heen nog 10.000 man het naar hun zin te hebben. Maar waarom komen die mensen toch elke keer weer en waarom komen ze terug? Komt dus doordat er bepaalde factoren zijn waar mensen op zitten te wachten. Het kan zo zijn dat je naar een festival gaat om echt nieuwe dingen te willen ontdekken. Dus dan moet je als festival ervoor zorgen dat je daar ook aan voldoet. Dus dan moet je gaan kijken, nou, ga ik nieuwe bandjes daar neerzetten, ga ik ervoor zorgen dat er een bepaalde manier theater of in ieder geval nieuwe impulsen die een bezoeker normaal gesproken niet heeft. Dat kan er één zijn. Een andere hoofdfactor kan zijn gewoon puur uit je dak willen gaan. Dat is weer misschien ook vaak weer een heel ander soort festival. Daar gaat het dus misschien niet zozeer over dat je daar heel verantwoord en heel mooie nieuwe bandjes of nieuwe DJ's of wat dan neerzet. Maar dat je juist daar echt een sfeer gaat creëren waardoor het mogelijk is voor die mensen om uit hun dak te gaan. Wat er vorig jaar heel erg hot was het gebruik van kleuren, verf, zo is het allemaal. Een derde factor zou kunnen zijn gewoon simpelweg dat je iets leuks wil gaan doen met vrienden, met je familie. In ieder geval even eruit. Hype die echt heel erg wel terugkomt op dit moment is co-creatie. En co-creatie is dus de dialoog aangaan met je doelgroep, dus dat de organisatie in dialoog gaat met de doelgroep. En je ziet dat al heel vaak dat gebeurt bij bedrijven. Dat bedrijven heel benieuwd zijn naar wat vindt de gebruiker, wat vindt de doelgroep. Maar nu zie je dat ook steeds vaker bij festivals. Dat de organisatie echt gaat kijken, echt gaat peilen bij de bezoeker. Wat vinden zij leuk, wat zouden zij graag willen zien. Zo kan je dus met je doelgroep, met je bezoeker, kan je dus of dingen verbeteren op een festival, of je kan ook nieuwe dingen bedenken. Het festival open staat voor hun ideeën. En dat hebben zij ook als zij dus iets mogen doen op een festival, waar ze dus hun eigen creativiteit in kunnen stoppen. Zeggen zij ook wel dat het idee hebben dat het festival ook voor hun is. Waardoor dus dat die beleving voor hun nog extra wordt vergroot. Kijk, festival DNA, om het even simpel uit te leggen, dat zijn gewoon die ingrediënten op een festival waar een organisator op kan inspelen, waar hij zijn festival uniek mee kan maken. En dan gaat het echt over de bereikbaarheid, het gaat echt over de ticketprijs, het gaat over de manier hoe de horeca is neergezet, maar ook over waar de dicties staan. Dat is ook heel mooi. De ingang, normaal gesproken is dat gewoon een hek waar de security staat en je laat je kaartje zien en that's it. Daar kan je heel veel uithalen, namelijk dat je daar in die rij staat, daar kan je al heel veel doen. Je kan eigenlijk daar al heel veel beleven wat je dan straks op het festival echt gaat doen. Ik denk dat het wel toevoegt, bijvoorbeeld, en ook handig is, waardoor iedereen eerder komt. Bijvoorbeeld vorig jaar op Dreef, toen begonnen we om 11 uur 's ochtends. Het was eigenlijk 2 à 3 uur lang weinig mensen te vinden, omdat je moet je lunchen en zo. Maar zo'n openingsshow, dat geeft wel iets van, we gaan er al met z'n allen vroeg heen. Dat is goed voor het festival. Maar heeft ook wel een extra beleving van, nu start het of zo. En als je daar goed heen kan werken en die een echte show van kan maken, zoals ze dat bij de grote DJ's doen, zoals Hardwell en zo. Die maken echt een show. En dan komt die de stage op of zo, zeg maar, en al die licht. Dan zit je er helemaal in. Dus ik denk dat het zeker iets toevoegt. Festivals komen vaak wat later op de dag op gang. Wanneer je als organisatie ervoor kan zorgen dat er een spectaculaire openingsshow zal zijn, zal men geneigd zijn om eerder naar het festivalterrein te komen. Dit kun je extra benadrukken door bijvoorbeeld een goodie uit te delen wanneer de bezoeker voor een bepaalde tijd op het terrein aanwezig is. Ook een spectaculaire eindshow voegt iets toe aan het festival. Sowieso die eindshow is dan, je moet wel met een knal afsluiten. Vuurwerk wordt vaak gebruikt bij de afsluiting. Hierdoor verlaat men het festival in euforische positieve sferen. Kies als afsluiter een artiest die door het grote publiek wordt gewaardeerd.
Of echt zo'n, dat het niet altijd is van, ik heb om de laatste DJ 3 uur geleden was eigenlijk veel beter dan nu. Dan ga je met een minder gevoel weg dan dat je het opbouwt. Want dan denk je, wow, dit was het, dit was geweldig. In plaats van, eigenlijk was dat beter. Dan zit je in die flow en dan gaat het alleen maar, zeg maar omhoog. Ik denk dat de nabeleving ook heel belangrijk is. En ik denk dat festivals, de meesten daar nog heel veel van moeten leren. Want heel veel festivals, dan is het geweest en dan zijn ze moe en dan nemen ze allemaal weken vakantie en dan gaan ze het boel afbouwen en dan is het weer geweest. En dan komt er meestal een aftermovie, een week of anderhalf week daarna, waar nog het hele publiek van, vet, dat was zo leuk vorige week. Maar er wordt naar mijn idee te weinig die bezoekers dan van, dit moet volgend jaar weer. Eigenlijk gewoon het hele jaar door zou je die sfeer moeten denken van, dat was vet vorige keer bij Solar bijvoorbeeld. In plaats van loslaten en daar weer toewerken naar de volgende. Als je dat kan vasthouden of zo, dan ben je meer een merk aan het creëren. Dus merkbeleving in plaats van festivals meestal van tevoren. En dan festival is natuurlijk het hoogtepunt. En daarna is heel kort meestal. En als je langer zou kunnen trekken, dan volgens mij krijg je eigenlijk een merkleving zoals een merk dat probeert te doen. Al de social media nu worden heel erg gebruikt om de voor- en nabeleving te laten plaatsvinden. Dat is gewoon goed, want dat is gewoon de plek waar heel veel mensen zitten. Maar één ding waar het wat minder goed op gaat, is het social media gebruik tijdens het festival. Daar zijn heel veel organisaties naar het zoeken. Van, kunnen wij social media inzetten in nog meer marketing of nog meer beleving of wat dan ook tijdens het festival. Maar dat is vaak niet te doen omdat er geen bereik is. Heel simpel, dat is gewoon geen wifi. Veel verschillende factoren spelen een grote rol om bezoekers van de festivals een unieke en bijzondere ervaring te bezorgen. Elk festival doet dit op zijn eigen manier. Maar welke factoren spelen de grootste rol bij het bezorgen van deze beleving? We onderscheiden verschillende soorten motivaties waarom mensen naar festivals gaan. Dit zijn onder andere uit je dak willen gaan, met vrienden of familie wat leuks doen of nieuwe dingen ontdekken. Ook spelen bijvoorbeeld begin- en eindshows een grote rol bij de ervaring van de bezoekers. Deze stimuleren zowel het begin als het einde van het festival met een positief gevoel. Als laatste hebben we nog de nabeleving die door veel festivals wordt onderschat. Door het gebruik maken van social media en aftermovies kan het unieke en bijzondere festivalgevoel worden verlengd, waardoor het festival meer wordt gezien als een constant aanwezig merk, ook wel in de status van merkbeleving komt. We kunnen hieruit opmaken dat elk festival zijn eigen festival-DNA heeft, als het gaat om marketing-communicatiestrategieën. Elk festival zou zijn DNA zo uniek mogelijk moeten maken, waardoor deze zich kan onderscheiden van de concurrentie.